heeft de minste radio? Welke? Ja, jullie moeten naar bed, moppies. Dan gaan we niet gaan. Wat? Nee, Joris, je gaat naar bed. Ik weet wat. Ik weet het. Ik weet het. Ik heb hem horen zeggen dat er morgen als fles zou zijn. Ja, staat in de oude stad. Ik heb thuis staat zondag tot in vrijdag. Ruimte om te filmen. Mee vrijdag, maar Ruimte ze betekent dat zo'n om te 10 uur filmen. achter de twee zals Ruimte om te filmen. 2 uur die Ruimte om te filmen. Het oude die straks wel de stand niet veranderd zijn. Ja, die tijden niet. Nee, dat denk ik. Nou, ik weet niet of dat de tijden best gaat. Om 9 uur toch wel 9 uur toch wel. Zie. Waarom zie ik de video doen? Wat zie je er maar, Tine? Niks. Ik zei dat. Nog 5 niet, Jorrie. Nee. Leg hem maar even terug weer. De filmer? Ja, want je gaat lekker je pyjama aantrekken. Ik mocht toch filmen? Ja, doe een ander keertje wel.